Dochters zien het hoe goed. Ja. Zijn ze wel een beetje in de buurt gebleven? Ja, eentje in Amsterdam en eentje In de oude kamer van Loes. Ja. Ja, dat was weer het werken, letters. Stellen, die gingen van de dingen ook, daar kan ik wel Loes van merken. Je hebt van Stella heb je Loes gemaakt. Ja, ja, die gingen wel vanuit die letters. En dit is als museum. En waarom een koperslagersmuseum? Ja, ja, gewoon. Mijn vader had als hobby, ging de s'avonds de werkplaats in, gingen allemaal die dingen maken. Als hobby. Want pap wordt een loodgieter? De loodgieter? Ja. Maar de kopersleger was eigenlijk zijn ding, ja. Dit is een oud stuk wat ik heb. Nou, ik kan het je dit zo lezen, denk ik. Maar het is uit 1984. Ah. Toen was hij jong, 20 jaar, moest hij dit voor school maken. De Jong. Ja, die mijn pap. vader, ja. Is ze dat op de foto's? Dat is mijn vader, ja. Dat is mijn opa. Oh, wat leuk. Je kent hem zien staan, is aan dat kannetje bezig. En de... Oh. Dus dat is die dan. En door die moer, dat is deze. En wie wordt dat? Dat is onze Wim, dat is mijn broer. Die heeft toen de zaak overgenomen. Dit is in 1954 prins geweest. Dit heeft hij zelf gemaakt. Och, wat cool. En het is ongelooflijk dat hij mij, die ging mij door de zaal lopen. Het is gewoon een steekwapen. Dus zo Ja. toen mocht dat nog allemaal. Toen mochten het nog allemaal, ja. Nooit eens gewond geraakt? Nee. Hey, maar dat, Want die hebt door heel de grijp moeten zetten. hey, maar dat is natuurlijk wel heel erg Ja, gaaf. ja. Hè? Ja. Dat ze als prins die een eigen scepter is gemaakt. Ja. En dat vond de carnavalsvereniging Ja, goed. ja, dat was toen tweede prins, hè. Dus toen was er nog niet met die scepters en In 55. in 54 jaar. Goh. En dit heeft hij als onderscheiding voor zijn vrouw gemaakt. Ook zo'n... Wacht, geef nog heel even. Dan kan ik hem even vermits voor de ketsen. Wow, chic. Leuk. Ja. En van welk bouwjaar bestieg je, Tudy? Ik ben van 51. Dus daar heeft hij eigenlijk helemaal niks van mij gekregen. Nee, want ik was bezig een beetje jaloers op mijn pap. Het is er goed, dat ze goed koos. Ik moet het ook leren. Dan was ik 15, 16 en nou, toen kwam mij, zit die werkplaats in, 10 minuten. Dan zit hij op zijn hoorsters, gaat maar wat anders door. Die zeggen al direct dat hij net niks gehoord. En toen ben je schilder geworden. Schilder, ja. Hoe schilder. Daar is ook veel geleerd. Ja, 50 jaar gedaan. Dat schilderstuk, dat heeft mijn vader gehad met een koper kannetje voor Pieper J. Denissen. Dat was mijn leraar. Die kwam in Carré en kreeg hij zo'n kannetje en heeft hij schilderij gemaakt. En daar heeft ik het schilderen van geleerd. Ja, dat was als leraar, ja. Is dit een fantasietafereeltje? Fantasietafereeltje, ja. Zien er nog meer kenkes of die een verhaal hebben? Ja, dit bijvoorbeeld. Ik was aan het schilderen in de Korverstraat. En daar woonde een oud buurmechas in de 80-jarige vrouw. Toen stond dat door zo, dat kannetje. En zit die vrouw tegen mij, kent zich wel dat kannetje? Ik zei, ja. Ze heeft zijn pap gemaakt. Toen zei ze, wil ze het hebben? Ik zei, ja. Ja, zit ze dan, maak dan een briefje onder. Als ik dood ben, dat de familie dat weet. Dat is goed. Maar ik kwam een keer daarna wat door. Hij stond het door. Ik zeg, heb ik ook... ja. Weet je wat, zit ze niet meer mee. Ik heb mij gekregen. En die stuurde ook onder. Van Leni, hè. 1964. Van B&B. En ik wist niet wie dat was, maar dat was Blokland en Belen. Blokland en Belen? Die woonden net van ons. Een stuk ver. Wat grappig. Ja. Oh, dat is mooi. Dat heb ik van het oud buurmerk teruggekregen. Dat heeft mijn vader gegeven wie die 25 jaar getrouwd waren. En die elders. Ook daar stiert weer wat in. Ja, dus die dus...
Proficiat 25, R van de Belegommels. Dan hoefde hij geen dingen te kopen, hè. Wanneer is ze ermee begonnen? Omdat weer een beetje... Ja, dat weet ik eigenlijk niet precies. Ze vuren nog, kreeg ze wet en dan gaan ze verzamelen. En dan mijn zusjes, die kregen altijd wel eerder wet. Die geven dat nou allemaal aan mij. Dus ik heb die aardwet gekregen. En is die mevrouw op dat kleine fotootje? Dat is mijn moeder. Zaliger. Mama had een speciaal plekje gekregen. Ja, ook. natuurlijk. Die, Hoe wordt het vroeger met zo'n groot gezin? goeie vraag. Ja, wordt het, Ja, wordt het een ging- leuke jeugd gehad? Ja, Ja? dat was zonder meer, ja. Wie woont aan de Peperstraat en daar koos ze nog voetbal op straat, hè. Maar nou niet meer. Dat, nou ja. Ja, die hebben geen klagen gehad. En nou wordt vroeger een ambacht leren, nog een tijd, een vak leren. Ja, ik dat- wil eigenlijk ook loodgever leren. Maar mijn vader zei, ik heb er genoeg. Die had toen al 3 broers van mij waren, toen al mee in het bedrijf. En toen zei hij, word je maar schilder, je kunt goed tekenen. Maar dat was geen hoor. Maar, Dat heb je gewoon opgeplekt ja, zo. dat maar. Dat werkt wel schilder. Ja, zo ben ik schilder geworden. 50 jaar schilder geweest. Ja, 45 in loondienst gestaan. Maar zo te zien heb je nog af en toe wel eens een Ja, kras ik in heb de nog hand. altijd. Ja. Nou, dat zijn wel hele sterke dingen van. Maar dan weten ze dich toch nog te vinden, op de een of andere manier. Hele goede bekende, hè, dat is wel. Ja, ja. Ja. Dan doet je dat nog veel. Heel af en toe, ja. Hey, en dan is er een broer, Ruudje, Goedje, ja. die is kunstenaar geworden. Ja. Wat, dat was niet echt een vak waarvan ze Nee, zeiden maar van... die was dat nu, dat loodgieter, hè, die deed niks. Oh, dat was een van de loodgieters. Ja, Oké. dat was een van die. En toen hebben we niks hangen van hem mee. Hebben we niks hangen. En toen is hij zo'n tekencursus gaan volgen en daar gaan we nog, wat je het nu. En nu is hij gewoon kunstschilder geworden. Kan ook, hè. Huisschilder, kunstschilder. Kunstschilder. Dit was zijn eerste stuk. Wacht, dan moet ik even... Dat is het Dit is laatste... mij begonnen, het een van de eerste stukken. Dit is hij mee begonnen. Dus misschien wordt er nog een keer heel veel geld weer. Oh! Nou, dan bent er zuinig op. Ja, dat ben ik ook, ja. En hier hangt iets van Mieke Hoogwerf. Ja. Van Bracht, ja. En wie is dat? Ja, de zoon van haar heeft heel even iets met ons dochter gehad. En, toen hing dat bij Toetje en Els in de café, hing dat schilderstuk. En toen scheen hij naar mijn jeugd en toen kwam Toetje dat brengen. Die moest er weer iets mee gehad hebben. En het Toetje en Els? Van Wendy Café alweer. Hans Wendy Café? Ja, ja Toetje. Dat noemen ze zo, Toetje Toulouse. Wim Toulouse. En daar had je hier een café in Ja, Delft? in Delft, ja. Oké. Waar nou de werkplaats is. Oh, ja. En toen ging dat door. Bij de kerk. En toen moesten we opvragen, dan maken we die blie mee. Ja, dat was prima. Maar dat is wel leuk om zo'n hoe moet ik dat zeggen, zo'n kamer vol herinneringen te hebben. Ja, zeker. Dat is heel fijn. Ja. Maar, Dat maakt het heel mooi, hè, dat het allemaal van... maar zit je hier wel eens hoe op het... Nee? Ja, als die uit Amsterdam komen, dan slopen die hier, in het museum. Boah, opa keek wel heel serieus, maar dat was Ja, vroeger. maar hè? als ze foto maken, ze dan was het... Ja, vroeger waren dat nog echt statieportretten, hè? Ja, dan moesten die kijmen en die goede kleren aan, hè. Dan ging ze niet met een schilders bodywarmer op, hè. Nee. Wat Dat zit is trouwens de kerk van Mil. Van daar kwam- Mil? Ja, daar kwam mijn moeder vanaf, hè. Ah. Dus dat is ook nostalgisch. Leuk. Ja, Leuk dat ze er nog even over begoes. ja ik ben ook trots op, hè. Ik vind,
Ja, ik merk het. Ja. Want ik heb, in Horst is Paul van der Bierle, heet er een ding, hè. Een museum, nou, ik geloof dat de goede mensen doen het is. Dat hangt aan de moor als grote plaat. Daar heb ik toch een keer een foto van gemaakt. En ik zou graag die plaat hebben. En wat wordt Paul van der Belen van Dat nog? was een achterneef. Achterneef. Achterneef, ja. Ja, nou ja, misschien kunt dat nog. Ja, misschien kunt dat nog, ja. Kunnen Horst gewoon, ja. Leuk. Ja. Ja, de scepter vind ik geweldig. Ja. Ja, als Alprins vind ik zoiets vind ik fantastisch. En ik kan ze ook zien dat die goed gebroed is.